waarom? Ja, het ging van ASO naar KSO, TSO naar BSO. Op zoek naar mezelf en in die creatieve levensloop. Het eerste bluffen platen, dan bied ik nog mijn zeven dood. Mijn harte klopt voor kuistje, ik toren zonder stethoscoop. Dus werken of studeren, ik kreeg nu de keuze. Ik ging 3 jaar naar Gent, ik kan die bachelor in mijn peuzen. Ik had plan voor te reizen en van het leven te genieten. Motto kwam die droomjob, dat mijn eventjes deed verschieten. Geval Guillaume, 3 jaar pendelen naar Antwerpen. Reclamebureaus, dat voel maar al ik aan de band werk. En niet van min, maar ik zijn dankbaar voor de ervaring. Want nu weet ik wat dat niet wil en dat was een openbaring. De dit voor wat besporing, ook al werkt het me kapot. Mijn eigen zak behost en mijn pa verkloor me zat. En het is met ups en downs, soms moet kloppen uit mijn tand. Maar mijn eerste kind heb ik nooit niet meer uit tand. Wie zie hier, wat doe hier, ja zeg me keer waarom. Waarom dit, waarom dat, van wat de namen kwam. Hoe is dat al behost en wanneer is dat ontstaan? Hoe kom je aan die beat, zit je zeker bij de bron. Wie zie hier, wat doe hier, ja zeg me keer waarom. Waarom dit, waarom dat, van wat de namen kwam. Hoe is dat al behost en wanneer is dat ontstaan? Hoe kom je aan die beat? Ja. Het is de Fat M en de CO-double-N. Een radiostation uit mijn kamer was begin. De shit was voor de fun en niet ontvangen op dan 10. Ik word 14 fucking jaar en me die namen heb verzet. En rond die zelfs een tit kwam mijn eerste tag tot leven. Dat is lange voet dat ik rapte of mijn eerste tekst geschreven. Gedreven creatief, het heeft me rilling door mijn lift. Met de potlood en een spliff, bedreef de ket met dit. En het was pas jaren later, ja gewoond in alle hand. Met Jiggy wat aan het rappen in een nieuw appartement. Zijn zilla op de beat en ik ben de domme teksten. Die nachten kon naar ontstond op het einde van de rapje. Kletste, gaf weer hoesten aan de resten. De gravers kwamen met open, natuurlijke selectie. Die won tech tapes, het is een stonnige collectie. Het is voor de liefhebber dan we streven op perfection. Wie zie hier, wat doe hier, ja zeg me keer waarom. Waarom dit, waarom dat, van wat de namen kwam. Hoe is dat al behost en wanneer is dat ontstaan? Hoe kom je aan die beat, zit je zeker bij de bron. Wie zie hier, wat doe hier, ja zeg me keer waarom. Waarom dit, waarom dat, van wat de namen kwam. Hoe is dat al behost en wanneer is dat ontstaan? Hoe kom je aan die beat? Cause one. Dizzy D, Cutting it up. the sacred news.